papier maché. Ja, maar. We hebben een papje gemaakt van bloemen, zout en water. Hier staat de zon. Ja. Hij plakt hem vast. Hij is volgeplakt en nu moet hij 1 dag drogen. We gaan nu wat verven. Het water is oranje en nu dopen we de watten erin. Oh. Knijpen. Doen we onze eind. Kijk, het is oranje. Ik maak een oranje Wuppie. En ik maak een rood-wit-blauw Wuppie. Ik heb rood en blauw gemaakt. En het moet droog in de zon. We maken een ondergrond. Drogen. Ik ga het oog maken. We gaan hem weer opplakken. Ik ga voeten plakken.